Zo'n 2009 waard er hutwerken aan de verbouwing van het dwarpshuis De Trije Dwarpen in Kolmesweg. En na jaren van aanpakken is het nou eindelijk klaar. Die had echt zo'n gevoel van wauw, wij herkennen de Trije Dwarpen niet meer. Het is gewoon heel anders geworden. Het is, deze zaal met name is ik heel erg veroren. Het is gewoon heel erg weer restyled. Het is weer van deze tijd. Bij de verbouwing is grut uitpakt. Het dwarpshuis had een heel nij dak kregen met zinnepanion en het gebouw wordt nou verwarmen met infrarood. Ook het interieur is aanpakt, met nieuwe vleren en een opfrisse inrichting. Zo is het gebouw net al in een moderner worden, maar ook verdwarsenen. Die net echt een vereiste, maar we willen wel graag meegaan. Er is ook subsidie voor, dus dan dat willen we wel graag benutten. En toen in die coronatijd, toen zijn we, er gebeurt hier heel weinig. Dus dat is eigenlijk ook het moment om het nou op te pakken. Omdat we tussen mij vrijwilligers dienen hebben we gewoon zijn, we pakken dat ene hier dit op, het andere hier pakken we dat op. En zo binnen we dus nu naar 2024 daar werkt. De grote verbouwing, het aanzicht van het Trijdwarpen, dat is nou wel helemaal gerealiseerd. Nou, dit was dus van oorsprong het oudste gedeelte van het dorpshuis. Dit is dus ons laatste project. Dit hebben we in 2024 gerealiseerd. Het is prachtig, mooi worden en daar ben we ontzettend trots op. Het is een langerend project dat nooit ten einde komt. Maar daarmee houdt het net op, want er stiert nog een orenverhoring van de door. Het dwarpshuis krijgt in Kwatten een nieuwe coördinator. Willemke Postma neemt het stokje oer van Colinda Plantinga. Als de één keer dat besluit nam haast, dan is dat dat er een hele goede opvalster. Dan vind ik het alleen nog maar mooi. Ik hier skreun en dan eigenlijk binnen een week kreeg ik al een reactie van we willen die graag uitnodigen voor een gesprek. En al vrij gauw kreeg ik de reactie dat ik oornam weer. Dus ja, wel heel leuk. Dat ging al heel snel. Heeft u er wel een beetje zin in? Ja, zeker. Ja. Ze is voor het dorp geen onbekende. Bij de verbouwing van die zaal in 2009, toen wie zij dus ik al vrijwilliger, had ze ook al mij geholpen. Nou, ze kwamen hier heel vaak al als gast. En we vinden het ook heel mooi dat ze uit eigen dorp bij komt. Dat jouw toch wel een stukje verbinding. Op dit stuit wordt Willemke inwerken in haar nieuwe functie. Ze hoopt het van 1 maart al officieel aan de slag te gaan.